beste Kevin. Ik wil nog bedanken voor dit schone seizoen. Ik denk dat ik een van de gelukkigste mechaniekers mag zijn met zijn goede coureur. Wat je van het jaar allemaal gedaan hebt. Ook onder druk en zo. Dus alle klassementen goed rijden. Allee, meer dan 20 podiums, meer dan 10 cross winnen. Dus ik wil nog bedanken voor alle schitterende momenten dat ik met u beleefd. Ik hoop dat dat nog lang zo mag duren. Ja, Kevin, heel hartelijk bedankt voor het seizoen dat we met jou hier mogen beleven. Jij hebt bij ons wel heel veel teweeg gebracht. We hebben een jaar of vier achter de feiten gelopen sinds dat jij in de ploeg gekomen bent en de overwinningen opstapelden. Is het bij ons een echte boost, ook bij de mensen hier die de VIP-ontvangst regelen. Het is heel echt mooi tegenover de jaren hiervoor. Was het altijd maar aanmodderen en nu zijn we echt een team en daar heb je zeer heel veel aan te danken. Daarom nogmaals bedankt. Kevin, geweldig bedankt voor de prachtige momenten dat we met u hebben meegemaakt, de mooie overwinningen en natuurlijk ook de champagne die we daarachter gedronken hebben. Echt, echt super bedankt. Hey Kevin, ik wil ook via deze weg u nog eens bedanken voor de manier waarop dat je eigenlijk de ploeg echt naar een hoger niveau getild hebt. Wij wisten dat we al jaren als ploeg heel goed bezig waren. Maar natuurlijk, de renner die toont het eigenlijk echt naar de buitenwereld en dat heb je wel voortreffelijk gedaan. Chapeau, man. Het doet deugd om Zuma in de ploeg te hebben. Succes nog. Ja Kevin, je bent een man van weinig woorden, maar het zijn de daden die tellen. Sinds dit jaar is in ons ploeg een hele revelatie, dus wij staan al meer op podium als alle seizoenen bijna samen. Wat niet de prestaties van iemand anders in de ploeg, zoals Klaas, is ook een, iemand waar jij op kunt rekenen. Maar Kevin, jij bent wel nu onze topper. Ik vind het heel plezant. Ik zeg het nog eens, je bent een man van weinig woorden, maar het zijn de daden die tellen. Kevin, bedankt voor het mooie seizoen dat u ons gegeven hebt, de ploeg Sunweb. Je hebt een enorme boost gegeven aan ons, qua uitstraling. En voor mij natuurlijk is het ook goed. Maar ook nog een keer persoonlijk bedankt Klaas, want u hebt veel gedaan voor Kevin Pauwels. We hadden een super Kevin gezien, aan het werk gezien deze winter. Wat dat mij enorm tevreden stelde. Ik voelde mij goed in de helpersrol. Af en toe ja, een handje kunnen helpen met Kevin. Kevin was indrukwekkend dit seizoen. En, ja, heel de ploeg liep, alles verliep op wieltjes. Daarom wil ik gewoon iedereen bedanken. Het is gewoon een droomploeg om in te zitten. Kevin, wij willen jou van harte bedanken voor deze prachtige seizoen dat je ons gegeven hebt. Met al die overwinningen, al die podiumplaatsen, de prachtige wereldbeker en hopelijk ook nog de GVA. Kevin, ik vind dat je goed gereden hebt en proficiat voor dat seizoen. En ja, ik hoop dat je ervoor zo wat blijft leven en dat ik dat nog vele jaren kan mee blijven maken. Dat zou wel mijn plezier zijn voor mij en ik hoop dat het allemaal nog goed lukt. We zijn gestart met ons team Sunweb ProJob in de tijd in 2007. Ondertussen is de naam veranderd naar Sunweb Revor. We zijn gestart in vrij moeilijke omstandigheden, toch al met een vrij mooi budget. Maar goed, sinds de komst van Klaas van Tornhout van onze ploeg eigenlijk kreeg een nieuwe positieve elan. En zijn we gestart met wat zat de basis van wat het nu geworden is, met Sunweb Revor. Met uiteraard de transfer van Kevin Pauwels als kers op de taart. Het was de winnaar die we nodig hadden. Maar ik denk ook wel dat Kevin in deze plaats alles aan zijn eigen te danken heeft. Want hij is een jaar knouder geworden, hij is beter geworden. Maar goed, ik denk dat Kevin ook de ploeg gevonden heeft. Waar hij zich heel goed in thuis voelt, de ploeg die hem warmte geeft, die hem vertrouwen geeft, die hem perfect opvangt, die hem perfect begeleidt.
En daarnaast is ook wel de factor Klaas van Turnhout niet onbelangrijk. Klaas van Turnhout die toch wel in het zog van Kevin Powels toch wel mee de koers leest. En toch wel de nodige inspanning doet om eventueel of net geen inspanning doet als ze dat het gaatje laat vallen. Om Kevin toch wel soms een betere positie naar de eerste tweede ronde te brengen. Daarnaast is ook uiteraard het werk van Mario de Klerk niet te onderschatten. Want Mario is toch wel iemand die vrij goed zicht heeft op de wedstrijd. En die toch wel Kevin de nodige tips kan geven tijdens de wedstrijd. Dus ook het team rond Kevin zelf bedankt. Dat is ook zijn vader, zijn moeder, dus Jos en José, zijn vriend Bart. Maar ook Mark Hermans mag ik niet vergeten. Het zijn toch mensen die zeer belangrijk zijn voor Kevin. En ik denk dat ik mag stellen dat we samen gestart zijn aan iets wat heel mooi kan worden. Het is al heel mooi, maar ik denk dat het nog mooier kan worden de komende jaren toe. Nogmaals, Kevin, Klaas, Mario, heel de ploeg trouwens. Dank u wel.